Nou ja, we hadden het er vorige week over, hè? Ja. Over het houtwerk, hè? Want je hebt nog best wel lelijke plekken. Ja, er zitten overal plekjes. De ondergrond moet wel vlak zijn. Kijk, net als dit zit wel een beetje... ja, moet even geschuurd ja, worden. even schuren van tevoren dat het vlak is. Want ja, die folie is geen plamuur natuurlijk. Dus je plakt al op. Krasjes en zo zie je niet, maar dit is wel heel veel diep natuurlijk. Ja, maar er komen mensen binnen en zeggen, ja, dat is ook niet mooi gemaakt. Nee. Daar gaat folie. Ja, nou, joh. Dat zat op kleur Hij van. gaat wel strooien. Wat ik toen had, weet je wel, want ik vind dat dan echt niet oké. Ik denk dat Dennis dat wel met me eens is. Ja. Het kleurt wel bij elkaar, zeg maar. Ik denk dat dit wel een mooi... Ja, het is nog heel veel hout en dan is het in ieder geval ja, dat is duidelijk minder. Goedemiddag. Goedemiddag. Deze zonnige middag. Nou hè? Nou, ik hoop dat we dat in ons fanweekend ook hebben. 29 maart in Sleewijk. Want ja, we wilden even gewoon onder de aandacht brengen dat het natuurlijk bijna zover is en dat we het super leuk vinden als jullie erbij zijn. Nu hebben we al heel veel aanmeldingen. Ja. Met boot, zonder boot, met camper, op de fiets, geen idee. Maar er komen echt al een hele leuke groep mensen. Dus sluit je aan. Meld je aan. En, want je hebt een link, hè? Daar kunnen ze zich aanmelden. Ja, ik zet even een linkje eronder. Ja, en dan, ja, we hebben muziek, hapjes, drankjes en een heleboel gezellige mensen. Dus, wat nog wel leuk zou zijn, als we dit weer hebben. Mooi zonnig weer. Maar daar kunnen we niks mee. Wij zijn toch de zonnetjes in huis. Hè? Dus nou, heb je er zin in? Zien we jou 29 maart. Sleewijk Jachting. Ja, 1 uur. Start het feestje. Ja, en wanneer het eindigt, dat is als het gezellig is. Dus hopelijk tot ziens. Schrijf je in. Helemaal leuk. Oké. Doeg. Nou, veel plezier met deze vlog. Veel plezier met de vlog. Ja, Michael die gaat... oh ja. Dennis komt rappen met Michael. Ja, Dennis komt even kijken of er nog wat te rappen valt. Ja, doeg. Doeg. Mooi. Leuk. Kom even zitten. Ja, kom even zitten. Leuk. Ja, een goede koffie zeggen. Nee, we gaan even bij Michael koffie drinken. Ja, ik lust het op. Ja. Water. Die ligt aan de overkant. Nou, Michael ligt daar. Overkant. Morgen. Morgen. Ja, Michael. Dag. Ik heb vriend Dennis meegenomen. Ik hoorde zoiets, ja. Dat jullie zouden komen. Nou, vrijblijvend, hè? Ik Vrijblijvend. kom verder. Hé, maar... een flinke? Wat is een flinke? Is ze gekrompen, de trap? Nee, die andere trap, die ging er van zichzelf, die ging er af. Ja. Want als de boot wat omlaag ging, dan was de trap te lang. Nou, weet je wat je kunt doen? Je kunt een opstapje neerzetten en even met een klembandje eromheen. En hier gewoon een opstapje van een caravan. Ja. Of van maar ik denk dat ik hem helemaal om ga draaien. Eigenlijk. Action. Omdraaien. Ja. Nou, dan doe je dat toch? Ja. En dan de onderkant boven of de achterkant? De onderkant boven. Ja, sommige mensen willen dat. Ze maken schoonmaken. Ja, ik ben erachter, ik heb veel te veel bloemwerk. Heb ik. Wordt niet alles zo nat. Nou, nee, joh, maar ik denk dat ik dan wel, want ik stap hier makkelijker op en af. Ja, oké. Nou, moet je dat doen. Als ik moet helpen, moet je zeggen. Hè? Draai hem even op. Oh, je bent wel lekker bezig. Ja, alles uitgesloopt. Ja, joh. Ja, ik had. Nee, ik kon natuurlijk niet koken. Oh, en de schilder is er ook van de anti-fouling, hè? Echt hè? Lekker klusje man. Ja, hè? Maar goed. Goed werk gedaan, hè? Ja. Hij is echt mooi geworden. Nou. Jammer, je ziet het niet meer hè? Het zit aan de onderkant. Nee, je moet het wel een keer Zo. vissen. Nee, ja, dan moet je hem toch omdraaien. Oh, je hebt al mooi opgeruimd.
Ja, het was ja. En het is nog niet overal, het is nog allemaal niet klaar. Nee. Maar ja, goed. Het is lekker warm hier. Ja, er staat je krokodillenhuis weer. Ik heb hem nog niet laag gezet. Nou, ik doe even mijn jas uit, hè. Vanochtend was het wel heel koud om morgen. 16 graden was niet zo heel lang. Nee. Ik wil deze nog ophalen. Ik heb de kachel toch omlaag gezet. Nou ja, we hadden het er vorige week over, hè. Ja. Over het houtwerk, hè. Want je hebt nog best wel lelijke plekken. Ja, met name daar onderin. En je wist niet waar je ermee moest. Dus ik zeg, nou weet je wat, dan komt Dennis gewoon vrijblijvend langs. En dan kan je zeggen wat je wil. Want jij wil een beetje weten wat het zou gaan kosten, hè? Ja, ook. En, weet en wat je mogelijk moet, is. Je moet natuurlijk gewoon heel veel tegelijk doen. Ja. In één keer. En, tweede huis natuurlijk. Dus ja, dan heb je allemaal andere zaken ook waar je rekening mee moet houden. Maar op zich kan je natuurlijk wel heel snel veel doen. Ja, maar je hoeft ook niet gelijk allemaal, hè? Nee, maar ik bedoel, als je kan heel veel met relatief weinig, knap je al heel veel op, laat ik het zo zeggen. Ja. Ja, en alle vlekken gaan meteen weg, hè. Als het niet mooi is, dat is dan meteen weg. Het moet natuurlijk wel droog zijn, maar net daar zie ik al een stukje. Ja, volgens mij, voordat hij dubbel glas ingezeten hebt, heb hij gewoon toch gelekt. Op een of andere gelekt, maar condens in ieder geval. Ja, maar het is wel droog. Dat zie je hier ook. Ja, het is allemaal droog. Ja. Hier zie je het ook. Ik sta ook droog. Ja. Ja, maar als je zo stookt binnen, wordt alles droog natuurlijk. Ja. Maar hier is wel wit, zeg maar. Ja. Maar daar zie je het best wel erg. Ja. Dus ja, maar dat is niet de enige boot. Heel veel schepen hebben daar hoor. Ja, we hebben er al wat gezien, hè? Ja, heel veel hebben dat. We hebben zelfs fairlines gezien waar de wanden eraf vallen. Ja. Ben ik trouwens van de week nog geweest kijken daar. Dat zat allemaal nog goed. Ja? Ja. Oh. Was niet afgevallen. Nee, dus ja, het is even de vraag van ja, weet je, waar ga je mee? Kijk, op zich, dit soort wanden, eigenlijk als je de wanden zeg maar helemaal zou, dat al zou doen, ik denk dat dat al een heel ander gezicht is. Ja, om de ramen heen, zeg maar. Ja. En dan denk ik de liggende gedeeltes. Ja. Ja. Ja, maar dan zou ik die liggende gedeeltes misschien een andere kleur doen of zo. Niet hout, maar ja. Nee, geen hout. Dus je moet daar maar eventjes zo rustig erin bladeren. Geen houtkleur meer, maar dan zeg maar ja, en dan voor die wanden zeg maar gewoon ook iets anders. Ja. En die keuken, want dat kan je dan weer doortrekken daar naartoe natuurlijk. Dan blijft dat wel gewoon één. Ja. Waar je een beetje hetzelfde krijgt. Ja, en je had iets met je dashboard, geloof ik, hè? Ja, dit wil ik zwart. Ja. Maar goed, dan moet je natuurlijk al die metertjes er waarschijnlijk af. Ja, en voor het mooiste resultaat moeten allemaal er eventjes eruit. Even. Ja, maar je moet nog even organiseren ook, hè? Want er moet nog een dieptemeter in een dingetje. Ja, dat kun je dan meteen doen. Dingen die je niet nodig hebt, haal je eruit. Dingen die nog bij moeten, kunnen er dan in. Ja, in principe alleen dit rare ding. Ik heb gisteren dat leg wel in de container. Dat deed toch niks meer. Maar net als die beugel, dat moet weg. En dan hier een hele mooie kompas. Hier. Ja. Ja, die is weg. Die staan nu bij mij. Nou ben je de weg kwijt. Ja, dat waren we wel, zowat. Nou komt het niet meer goed als die weg is. Nee, nou komt het niet meer goed. Maar dat had toch niet goed gekomen hoor, als ik op mijn kompas moet varen. Nee. Je moet altijd naar het zuiden, dat is mooi weer. Dat is altijd wel goed. Nee, maar ja, dat wil ik eigenlijk. Kijk, en als je dan dit en dit vlak bijvoorbeeld zwart zou hebben en je pakt die weer mee in het liggende gedeeltesverhaal. Ja, dat kan. Dan ziet het er denk ik al wel weer heel anders uit. Ja. Nee, daar klapt het wel van op. Als je daar verandert. Dus ja, dat zal... Overal van die plekjes, hè. Ja, er zitten overal plekjes. De ondergrond moet wel vlak zijn. Kijk, net als dit is het wel een beetje... ja, moet even geschuurd ja, worden. even schuren van tevoren dat het vlak is. Want die folie is geen plamuur natuurlijk. Dus je plakt al op. Krasjes en zo zie je niet. Maar dit is wel heel diep natuurlijk. Ja. Maar dit is wel mooi. Ik voel wel, je moet even schuren. Ja, hier zijn puntjes. Ja. Nou ja, daar heb je iemand geverfd die ja, en dan stof erin gegooid.
Ja. Ja, dat is hem. Zonder erg. Nee, maar gewoon even liggen een schuurpiertje overheen dat het vlak is. Want al die boffeltjes zie je door je web heen. Ja, het ligt dan natuurlijk aan wat voor folie je pakt. Pak jij een folie, een beetje een drukkere folie, dan valt dat niet op. Maar pak je een hoogglans folie, dan zie je ieder puntje blijf je zien. Dus. Maar het is niet zoveel werk, dus gewoon licht eroverheen. Dan wil jij wel graag je puntjes zien natuurlijk. Ja, maar er komen mensen binnen en zeggen, ja, dat is ook niet mooi gemaakt. Daar gaat folie. Nee, Ja, nee joh. Dat zat op kleur Hij gaat wel worden. strooien. Hier. daar is dat nummer, maar alfabetisch. Ja, maar even netjes terugleggen. Nou, ik ga even sorteren tot volgende week. Nee, die gewoon terug. Oh, ik denk dat kan je zo... Nee, maar Dennis was een beetje later. En waarom? Omdat hij nieuwe boeken kreeg. Oh. Ja, die heb ik Dit is, nu- jij bent de eerste die me openmaakt. Nou ja, dan... Nee, die komt wel. Ik kijk wel even hoe het zit. Oh ja, dat Voor nu, ik zal het niet zitten. Allemaal nieuwe stalen. Nou ja, dat dingetje is eruit. Kijk. Ja, die hoef jij eigenlijk niet te doen, je hoeft eigenlijk gewoon zomaar te doen. Ja, oh. Maar hij draagt natuurlijk Oh, die had jij eruit gehaald. Ja, ik denk, ik zal even kijken. Ik denk, dat is een boek. Dat kan je even zien. Het was geen boek. Nee, is van een waaien. Ik zal de volgende keer de beschrijving op plakken. Ja. Nee, het zit redelijk op volgorde weg. Ja, dit stapeltje was op volgorde gebleven. Dus ik denk... Ja, maar dat maakt niet uit, denk ik. Nee, het is hout, premium mat. Ja, die zal er zo tussen gezeten hebben dan. denk ik. Zo. Dit is stof. Hout. Viersteng. Ja, dat komt allemaal goed. Het valt allemaal best mee, je hebt goed opgevangen. Ja, Zie, hout. Hier. Kijk, we zijn er al. Maar is dit dan ook echt de dikte van dat spul? Of is Ja, dat het gewoon een zit- voorbeeld? Dit is een voorbeeld, maar het is wel de echte folie, zeg maar. Oh, dat is zo dik is je folie. Ja. Oké. Dat is vrij dik hoor. Ja. Dus daar is eentje nog niet goed, want het gaatje klopt niet. Nee, dat heb ik ook wel eens. Ik wil van jou beton, Harte boer. beton 34. Nee, dat lijkt niet op. Nee, dat lijkt niet op. Hij zit achterop. Een kwartet hè. Hier. Metaal, natuursteen. Kijk En textiel. erin kan die Oh, nog eentje. Hier staat nog wat. volgorde En leer. Oh, je hebt ook leer. Ja, Dat ligt in Duitsland. leer. Echt leer van de plastic teddybeer is dat. Het is plastic hè. Ja. En wat is dit? Oh, er is nog meer. Dat is wel een boek, ja. Ik durf daar niks meer aan te Nee, blijf jij overal Kijk, maar zie je, vanaf. we komen er wel. Zie je, nou, 3, 2, 1. Maar het is wel makkelijk, want je kan het wel gebruiken om neer te leggen. Ja, en je kunt dan zeg maar eentje hier laten om te blijven kijken. Nou klopt het weer ongeveer, zie je. Hout, Ja. mat, zie je, het zit allemaal voor. Mat. Metaal, zie je, we hebben geen metaal in één keer. Het is weg. Die textiel. Ja, ik weet niet wat metaal, er zal ergens nog tussen zitten, maar dat kom ik thuis wel uit, ja. Ja. Dus. En dan hebben we nog een heel boekwerk. Daar zit bijvoorbeeld hout, alle hout. Dus ik weet niet wat jij wil worden hout, hè? Nou ja, ik weet niet. Ik denk hout dat... Nou, eerst even niet zo, kijken. Eerst Ja. eens kijken, zeg maar. Eerst kijken wat hij wil. Ja. Misschien wil hij wel metaal. Oh, die zat er niet in. Nou ja. Metaal is weg. En er zit ergens tussen. Moet ik even thuis uit elkaar halen. Ja. Maar jij, je hebt allemaal verschillende folies, hè? Ja. Maar je hebt ook goedkopere folies en duurdere folies en Ja, goedkoop, duur. Van alles. ja. Hout. Ja, net wat je net zegt, hout, metaal, textiel. Ja, leder, look. Ja. Dus het is wel allemaal plastic, het is allemaal folie. Maar het lijkt op textiel, het lijkt op hout. Maar er zit, als je er kijkt bijvoorbeeld, er zit echt, de Ja. nerf zit er echt in. Ja. Dus het is, ja, als je het gewoon ziet, dan lijkt het gewoon net echt. Ja. Alleen je moet even kijken wat hierbij matcht, of je een beetje dezelfde stijl wilt, of dat je het een helemaal andere tint wilt. Ja, ik zag net wel een... Dan Ja. zit er genoeg in. Of dat je modern wil of Ja, of je het moderne of donkerder of licht. ja. Deze zit bij jullie op.
Ik denk als je weer met hout aan de gang gaat, dat je wel heel erg het verschil tussen wat er zat en wat je dan plakt gaat zien. Dus dat je beter dan iets gewoon compleet anders kan doen. Ja. En dat zag ik net wel. Ja, dan moet je proberen dezelfde houtsoort te matchen. Dat is natuurlijk altijd lastig. Want het ene heeft meer zon gehad dan het andere. Ja, maar dus... dat bedoel ik. Kijk, hier zie je toch aan dat je ziet dat het gewoon zijn tijd ook meegemaakt heeft. Ja, zeg maar. En ga je dat hier plakken, dan heb je eigenlijk een heel nieuw vers hout versus... Ja, dat is, en dit is lichter al als die kant, want die heeft minder zonnebrand. Hier is het wat donkerder als hier. Dus dat is heel lastig om zeg maar hetzelfde te krijgen. Ja, maar dan is de vraag, moet je überhaupt wel voor een houtlook gaan? Of ga je dan voor wat anders, dat je echt... Dan heb je gewoon... Ja, je kunt ook een unie, je moet wel eens Ja, ik zag net- doorheen bladeren. Dan, Ik zag net die stone, zat ik al te kijken. Kijk bijvoorbeeld zoiets voor, ja dat wordt misschien wel heel donker, maar voor voor de wand is dat wel heel... kijk, voor de wanden bijvoorbeeld, ja dit is dan niet helemaal, maar dan ga je richting een beetje... textiel, staal. Deze zit hier wel voor. Kijk, deze kan niet uit elkaar. Nee. Nou, anders proberen het. Nee, Ja, laat me maar niet doen. Dan moeten we uit elkaar trekken. Nee, maar ik zou dan toch wel eerder voor bijvoorbeeld zo'n... voor die wanden voor iets van een lichte steen of staalachtig iets gaan. Ja. Ja, leer kan ook nog, hè? Leer. Dat heeft Dennis ook in die Fairlines gedaan. Ja, daar kan ik daar ook wel even foto's van laten zien. Ja. Heb ik toch al nog een stuk in de bus liggen, de leer. Een ruim leer. Wat in die Fairline zit, heb ik er toevallig ook een stuk van bij. Dit is beton. Staal. Maar dat is voor hier denk ik allemaal niet. Textiel kan ook, zoiets. Bij Sleewijk heb ik pas een boot binnenkant met dit gedaan. Bij Sleewijk, waar is dat? Ja, aan de andere kant van het water ergens. Is dat waar die Niels werkt? Niels? Niels? Kijk, niet Niels. Ja, Niels werkt daar. Ja, maar die golfveld dus. Ja, die golft, ja. Ja, Jullie kan zeker wel eens hij dan niet. Nee, van de week was het toevallig wel. Het golft daar. Nou, dit is dat leer, zeg Ja, maar. deze zit in die Fairline. Oh ja. Met die lichte kleur. Ja. Of goud. Ja, goud kan ook. Nou, hoe licht die, Michael, hoe licht die je boot maakt, hoe ruimer die ook wordt, hè? Nou, Dan moet je wel meer lichtgeld gaan betalen. Hè? Dat is die groter. dan wordt hij ineens weer groter. Hè? Dat moet je niet zeggen. In de haven. Ik denk dat dit al een wereld van verschil zou maken, zoiets. Nou vind ik dit niet helemaal, want dit is dan weer hout. Maar je hebt volgens mij ook wel zo'n soort kleurachtig iets in een andere... Ja, dit is wel een houtnerf. Ja, daarom. Hier trouwens nou die nieuwe. Dit kan je zelfs, wat heeft je me net verteld. Ja. Dat kun je zelfs op de vloer of wat doen. Op de vloer? Op de vloer. Je kunt gewoon overheen lopen. Nou. Anti-slip. Ja, joh. Ja, dat kun je op de vloer Kun je plakken. gewoon vloer rappen. Ja, vloerdekking. Ja? Ja, Fijn, hè? tegels, zie. Ja, maar hier zitten, maar hoe breed zijn de rollen? Ja, 1,22. Ja, dus je krijgt altijd een naadje in de vloer. Ja, ligt eraan hoe groot de kamer is. Een hele kleine kamer, ja, valt mee. Of voor het toilet bijvoorbeeld kan dat. Ja. Zoiets is ook wel mooi. Ja, die kijkt op zich wel leuk. Ja, die kleurt ook een beetje bij het plafond. Ja. En dit is dan een... Wat is het? Concrete, denk ik, beton. Nou Dennis, als jij nou eens even je rolmetje pakt. Ja. En eerst eens even meten, om te beginnen wat Michael zei om de ramen, hè. Kijk hier, dat is niet eens te halen. En dan, Ja, dit stuk bedoel je, die stukken rond de ramen. ja, Maar dan is het toch wel weer belangrijk om te weten wat iemand kiest. Want als je bijvoorbeeld een houtnerf kiest of iets met een lijn erin, die textiel. Je kunt niet zeggen, ik ga er zo plakken, zo plakken. Dus dan heb je veel meer folie nodig, ja, als dat je iets hebt wat niet richting gebonden is. nee, maar je kan wel even alles opmeten op de ramen en dat je dan straks even kijken hoe of wat. Ja, dat kan. We moeten Voor de ook nog, ramen, dan, voor de wanden dan deze. Moet ik alleen voor de liggende gedeeltes, daar moet ik dan nog even wat verhuizen. Ja. Maar dan heb ik in ieder geval
op die 2 folies heb ik wel een idee van... Ja, en het hoeft ook geen offerte op de euro te worden, bij wijze van, maar dan weet ik een beetje welke Globaal, richting ik moet gaan denken, zeg maar. Prijs, dat je weet Ja. van zo ver kom ik om. Ja. Ja, dat is goed. Dat gaan we even doen. En dan kan je altijd volgend jaar zeggen, nou ik ga toch nog meer doen of ja. Ja, nou ja, weet je, ja, ik moet gewoon even kijken ja, wat ik zeg, ik moest natuurlijk... Nou ja, sloop alles weer. En dat ligt ook allemaal los hier. Nou, verbaas je niet, verwonder je slechts. Ja, het maakt niet uit welk kassie dingetje deurtje je open doet. Er lag overal troep. Ze hebben van de week waren de mensen die hadden even die bank opengemaakt. Ja. Nou, wat daar allemaal onder ligt. Heb je nog zwemvesten gevonden? Ja, er lagen wel wat, maar dat waren wel hele oude... Oh, ja. Ja, die man heeft 30 jaar op die boot gewoond, dus er zal best wel alles oud zijn hier. Nou ja, Michael is druk aan het zoeken. Nee, dat is wel een beetje fietsie. Ja. Maar we hebben nog een rol. Ja, maar kleuren uitzoeken is, moet je ook je tijd van nemen. Waar is Diana? Ja, want? Die heb je meer verstand van als ik Ja. van was. Niet van de kleuren. Ja, dat klopt. Ja, dan denk ik, ja, het ziet, ja, Ja, prima, ja. Nou, maar ja, dat, dus daar houdt het dan nog bij op, bij jou. Ja. ja. Eigenlijk, Dus je wil eigenlijk Diana hebben om de kleur uit te zoeken voor jou. nou, die heb er in ieder geval meer verstand van dan ik. Oh, nou. Dan ga ik wel even bellen. Nou, ik weet niet of ze nu kan. Michael, Lelijkste. Ja. ik heb hier de directeur voor je. Ja, precies. Maar ja, als je dit hier Kijk. zo tegen de wand houdt, dat maakt natuurlijk alweer een heel... Ja. Zit iets in. Oh, Is dat voor spul? Wit gewoon? Nee, dus een soort natuursteenachtig iets. Ja, dat is mooi. Ja, dat is heel mooi. Hoi Dennis. Hi. Maar Ja, het blijft natuurlijk mooi als je wat licht er ook in de boot hebt. ja, en dan voor een beetje die platte gedeeltes. Ja, dit is dan de tafel, maar die moet je dan even bedenken als zijn de liggende gedeeltes van de meubel. Ja. Dan Ja. zoiets. Ja. Dus dan krijg je een En beetje... en wat ben je van plan met je bank? Die blijft nog even, zoals die is. Ja. Ja, oké. En dan, wat laat je hout dan, zeg maar? De randjes, dit. Ja, al die opstaande randjes. randjes, dingetjes en toestanden. En bovenop de opstaande randjes. Ja, dus de randjes blijven bruin. Deze, en deze. Zie je dat? Ja. Die dingen. En die schilderijtjes blijven bruin. Ja, dat snap ik. Maar dat zal wel heel mooi licht worden hoor. Dat, ja, ik persoonlijk zou zeg maar die liggende gedeelte ligt eraan of je met grijs meer wil gaan doen in de boot qua gordijnen en stoffering. We moeten straks wel ergens terugkomen dan. Waar? Want wat je nu hebt is dat betonlook. Het is meer van, ja, wat ga je straks, hou je echte bekleding of ga je ook doorbeduren op die look, zeg maar? Ja, nou ja, dat is een hele goede vraag. Ja, weet je, ik moet gewoon even gaan kijken. Ik kan gewoon niet alles tegelijk. Dus ik moet... Nee, die snap ik, maar dat ben ik ook niet van, hè. Dat Nee, maar weet je, Diana ik heb ook bedoel, altijd- als jij zeg Ja. maar die bank, die kleur houdt, dan moet je wel iets uitzoeken wat daar ook weer bij kleurt. Ja, als je in de toekomst Ja, toch wil veranderen een keer, al is het over 5 jaar. Ja, En nee. je wil dus- dan een grijs tint. of- Kijk, ik zal misschien ooit die kussens wel eens wegbrengen. Maar ja, Maar dan zou ik, als ik jou was, sowieso de zijkanten vind ik echt mooi lichter, want het maakt je boot wat hipper. Mhm. Maar dan zou ik die liggende gedeeltes, zeg maar, zou ik over nadenken dat ik niet opeens grijs heb met die bekleding. Snap je wat ik bedoel? Ja, dus Want die- dan is er ook, Dus die zou jij dan ook licht aanhouden? ja, maar Oh, maar bijvoorbeeld wacht meer in even. de, Ik zag net tint. ik zag net in dat boek ook nog wel wat anders volgens mij. Maar anders heb je opeens grijs in je boot, terwijl je daar nog niks van hebt. En die kussens zijn voor nu nog prima. En wat Dennis dan ook zegt, dan zie je het later wel. Maar als je zegt, ja, die kussens houtfloop, vind ik prima. Dan zou ik niet opeens grijs er tussendoor gooien. Nee.
Maar die kussens zijn nog heel nieuw natuurlijk. Ja, die zijn eigenlijk... Ja, maar dan kan je toch beter mooi een andere, bruinere tint nemen als wat ik toen had. Weet je wel, want ik vind dat dan echt niet oké. Ik denk dat Dennis dat wel met me eens is. Ik ben het altijd met jou eens, dat weet je. Hij is roerend met je eens, ja. Ja, dan zou ik gewoon meer naar... Ja. Nee, Helder, dank voor je advies. Dan ga ik even in die map kijken nog, want er zit er ook nog wel wat op zich. Ja, want die kleurbank, weet je, en de kussens zijn er goed. Nou, en dus hij zit prima. En dat crème past er sowieso bij, maar kies dan niet alsjeblieft voor grijs, want dat komt dan nergens in terug. Nou, dan zou ik dat niet doen. Goed? Nee, ik ga even kijken, want er zit... maar ik denk wit en wit, dat is dan ook wel weer apart natuurlijk. Maar op zich maakt dat helemaal niet zo heel veel uit. Nee, kijk, dat wil zeggen, ik wil... Dan moet het alleen een ander materiaal, want dit is die betondoek, maar dan zou je iets voor marmer moeten nemen of zo. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Maar dan gewoon in een beetje de crème, want nu heb je een hele mooie kleur daar. Die je hebt, zeg maar, in je handen. Dat vind ik wel heel mooi. En eigenlijk zou je dan bijvoorbeeld op die bladzijde waar je nu zit ook de kleur van je bankstel, zie ik. Zoiets. Zoiets erbij. Ja. Ja, dat vind ik ook wel mooi. Ja, maar dit is dezelfde stijl. Want dit is wat hier ligt, dat is natuurlijk ook een heel klein beetje bruin tint. Ja, daarom. Ja. Ja, maar dan is het wel ander materiaal. Dan zit daar het verschil in, zeg maar. Ja, klopt. Ja, anders krijg je alles één ding. Ja, dat vind ik ook niet zo. Ja. Maar dit vind ik wel heel mooi, wat je nu daar ook hebt in die map. Ja, vind ik heel mooi. Nou, dan ben ik eruit. Dan moet dat de materiaal voor de offerte gaan worden. Nou. Hey, dankjewel voor je hulp. En Vies. Graag gedaan. Jo, wij spreken elkaar. Oké, tot doei. Doei. Deze range blijft ook zo. Ja, dat is wel het beste, hè Dennis? Die randjes allemaal. Ja, want anders ga je natuurlijk met kleuren werken en dan gaat het wel druk worden. Je blijft toch hout houden. Die kun je ook, zeker. Die kun je ook nog altijd schilderen. Ja, precies. Dan kan je natuurlijk alle kanten op. Als je dit gaat plakken, zeg maar, als je alles plakken, maar niet altijd alles blijft zitten. Hè? Dus sommige hoeken, en het zijn zo kleine stukjes, dan ga je die folie oprekken. En op 1 vierkante centimeter zit een bepaalde hoeveelheid lijm. En hoe meer je daar rekt, hoe minder lijm er is. En als er een groot vlak achter zit, dan houdt dat wel. Maar dan blijft dat kleine stukje, kan los gaan houden. Als Ben dan lekker daar zit op de bank te friemelen zo, ja, zo. Is het zo los. Ja. Zal ik even... Kijk. Ja, ik denk dat dat wel mooi is. Hier, dat kleurt dan bij de bank. Was die matte folie was dit? Ja, maar als we die op de... Als het die voor de liggende gedeeltes en dan die betondoek voor de wanden, ik denk dat dat dan wel heel anders... Ja, dan krijg je wel een andere uitstraling. Dan is sowieso al dat hout is weg. Hè. Wat hoor je met die achterwand? Ook in die beton, wat jij net, of wat in die zit. Ja. En je moet het ook even bijpakken, dan kan ik het zeg maar op modelnummer opschrijven. Want die zat hierin, hè, die jij net had. Ja. Als je die nou even los uithaalt. Moet ik die er even uithalen? Ik leg hem even neer. Ja, maar zitten ja. Ik zal hem erbij zoeken. Doe geen moeite. Doe geen moeite. Laat lekker zitten. Nee, maar je kan hem er even los uithalen. Kan je hem even tegen de wand aanzetten. Kan. Nee? Het moet allemaal gemeen houden. Dit is en kijk, deze? Nou, dat is bijna de laatste. Nee, maar goed, als je deze zo... Als ik hem nou even vasthoud, dan kan jij even van afstandje kijken. Ja. Dat is die kozijntjes kunststof of... Aluminium. Ah, oké. Nou, dat is ook wel een keer een laag hier. En dan de houten randjes blijven dan, hè? Ja. En dan wordt dat deurtje ook gerept. Dus dan moet je dat zo zien dat hier hout tussen zit. Ja. Dat kleurt wel bij elkaar, zeg maar. Ik denk dat dit wel een mooi... Ja, het is nou heel veel hout en dan is het in ieder geval duidelijk minder. Dat vond ik ook wel. Maar dat vind ik sowieso, als je hier binnenkomt, heb je dan, ja, het is heel veel hout. Ja.
En dat was natuurlijk, toen de tijd was dat niet meer als normaal, maar ik vind het wel heel veel Daar gaaf. houd jij niet van. Nou, Maakt hem gewoon. Maar dat past. Zo makkelijk. Hopen dat die folie maar houdt. Niet opvalt. Ja. Ja, ik houd ermee op. ja, houd jij je mond maar, hè? Erik houdt er gewoon een ding al vast. Ja. Nou, hier is die. Ja, Deze. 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 Maar het is wel een hele stevige dit trouwens, Dennis. Ja. Heel stevig. wordt de boot ook sterker. Ja, niet meer op elkaar. Als dat Parijs maar niet stevig wordt dan. Nee, is altijd heel goedkoop. Meestal tel ik 2 keer de helft. Nou ja, het is natuurlijk wel leuk. Kijk, 4 keer een kwart. als we hier kijken wat er allemaal gerept moet worden, hè, dan hebben onze kijkers ook een beetje het idee wat het zou kosten om zo'n boot te rappen. Ja. Want dan gaan we de wanden doen, hè, om de ramen heen. En in de keuken ook, geloof ik, hè? Ja. Dus natuurlijk bij iedere boot moet je wel kijken, zeg maar, hoeveel tijd je inschatten mee bezig bent. Want de ene zit natuurlijk veel moeilijkere stukken dan het andere. Dus het is een beetje een globale prijs. Het is niet te zeggen van ieder schip van deze maat heeft dezelfde prijs, ook de folie. Kijk, als je een folie kiest die van richting kunt veranderen, heb je minder afval als dat je een folie kiest. Ja. Nee, daarom. Maar sowieso deze folies die we nu hebben, die, ik denk Ja, dat die kun je draaien. Dat scheelt best wel. Maar die kastjes en zo, dat blijft wel gewoon. Of ga je dat ook iets doen? Of... Nee, dat blijft. Je gaat eerst zeg maar bovenlangs de ramen doen, toch? Ja. Ja, want als we daarmee beginnen. En dan hier bovenop wil je wat. Ja, daar moet dan dit. Ja, zo komt dit op. En hier natuurlijk en daar. Ja, ik heb af en toe wel condens hier. Nee, deze op te tellen. Oh, voor de onder te... Ja, omdat dit een heel smal handje is natuurlijk. Met deze op te tellen, dus dan kun je erop iets langer afsnijden en dan kun je naar de hand de rubber oplichten. Zie je hier ook. Ik haal wel een stennimes langs. Ja, iets langer. Nee, maar dan kan die mooi erachter, zeg maar. Ja, dan is het netjes afgewerkt. Zie je? Ja. Je zit ook overal met je vingers in, hè? Ja, bijna overal. Niet overal. En voor bij die raam, waar wil je daar aan de onderkant? Hier aan de dik, zo. Ja, dat is op een gegeven moment, je kunt er mee messen tussen. Dat is wel vochtig. Nou, dat is condens. Ja, ik denk gewoon warmte. Ik geloof niet dat dit lekt. Ja, iets wel. Deze wel volgens mij. En als je hierin duwt, dan voel je ook dat je hem in kunt duwen. Hier. Probeer dat. Ja, maar dat is kurk. Ze hebben hier kurk tegenaan gedaan. Onder. Die zit hier ook. Wacht, ik heb een lampje. Nee, er zit hier iets van kurk tegenaan. Die hele voorkant hier beneden. Zie je dat? Ja, ja, dat is dat rode spul. Kijk, hier staat wel water aan. Daar zie je. Of condens of lekkage, een van de twee. Ja, dan moet je dan even checken. Dat staat echt een plasje, zeg maar. Die kan niet, want dan zou hier ook condens moeten staan. Hè? Dat is alleen hier. Ja, dan is misschien, dit raam kan natuurlijk ook open. Oh, dat zou kunnen. Misschien is de afdichting niet meer goed. Ja. Misschien dat ergens een rubbertje een beetje, nou, even lekker. Ja. Nee, maar hier kan je denk ik niet overheen plakken over dit kurk. Horen we het wel? Oh. Kijken of er nog iets lastigers voor los moet. Of... Ja, dit kan ik gewoon uitknippen. Want dit is gewoon het is iets van beveiliging. Maar ja. Deze moet ik even opzetten. Ja. Ja, spullen. Voornamelijk heel veel spullen. Zitten overal. Spullen. Ja, daar zijn die vakjes voor, hè? Nou ja, Dennis, jij gaat al vetten maken. Ja, dat kan ik doen. Komt helemaal goed. En dan... Dat is mijn stopwoord, dat moest ik niet meer zeggen. Hè? Komt helemaal goed. Ja.
Komt niet goed, dat kan ik ook niet zeggen. En dan ja, we gaan het... komen we er gaan het later op terug, hè? Ja. Ja, nee, is goed. Dan, Maar dan hebben we in ieder geval een idee. En dan, jij weet dan ongeveer een prijs. En dan zien we het wel. Hè? Ja. Nou. Doei. Doei. Ja, thuis moet je dan Oh, even kijken. en abonneren, hè? Doei.